Sneun zullen 2 viskersboten zo dicht mogelijk bij de kust van Pearsens Moddergat bezieken te komen. Het doel is dan om voor het eerst zo'n 1943 kanaal naar de Zeedijk te vieren. En dat met het imago van de viskers weer een positieve boost aan. Dat wij er binnen. En net altijd terug alle NGO's, maar dit werd overbevest en dat is net goed en dat is bodemberoering en weet ik het al jaar. En dat is helemaal net weer, want ik kan iedereen geruststellen. Er is een nooit zoveel vis geweest, er zijn nooit zoveel zeehonden geweest en het water zit er super voor. Geen probleem. En wij willen net altijd de boelman van wijzen, want het is echt absoluut net weer. Noord-Friesland had een vloot van 30 garnalenviskers en 1 visker op kreeft en skal. Deze vloot wordt beschouwd als dwarseme vloot, omdat ze met speciale zeefnetten visken en zo de bijvangst met 80% naar onder een helje. Hier komt alle bijvangst die er al in net komt, die komt onder water, onder het visje terug, wordt het er hier al over uit. En in de kanaal ga je mooi door deze mazen heen, overal. En die komen achter in de stut.